nou? Wat is dit nou? Kampioen op de 3000 en 5000 meter. Brons op de 1500 meter op diezelfde Olympische Spelen. Dat was een prachtig seizoen voor Martina Sablikova en haar coach. Dan gaan we naar andere sporten. In de hoofdklasse van het vrouwenhockey is debutant Oranje-Zwart bezig aan een verrassend goed seizoen dat zelfs sensationeel zou kunnen eindigen als er vandaag wordt